Deze ruime MPV is een goed onderhouden Ford van bouwjaar 2008. Hij heeft een benzinemotor en een handgeschakelde 5-versnellingsbak. Deze auto is onder andere uitgerust met airconditioning, een in hoogte verstelbare bestuurdersstoel en elektrisch bediende ramen. Vanzelfsprekend leveren wij deze auto met BOVAG-garantie. Als u wilt, kunt u een proefrit maken met deze Ford. Bel ons nu voor een afspraak.